De GGD heeft vanmorgen op basisschool Matthijs in Jesterstreek nog goed 15 leerlingen, leerkrachten en familie daarvan een vaccinatie in de moezels doen. De vaccinatie wordt vrijwillig onbeen, omdat eerder op de school 24 bij ziek rekken en ik juffen, masters en familieleden klachten kregen. De korenbeurs in Frensje verliest zijn functie als theater, had er nog minder voorstellingen zoals nou houden worden. Dat zei de nieuwe directeur Lineke Kortekaars. Juist praatte de gemeente van Frensje de Deal op een nijhoede korenbeurs. Die heeft €100.000 per jaar extra nodig om in de Joodijske farm bestemming te kennen. Dat geldt ieder net. Het Keersboom KNKB biedt de strijd om met de nap in de keerswand. In de arronderen de toch verskate keertjes maar een verkeerde wand keert. Toch epoxy wat die wand bikkelhut maken, zodat de slagkracht volle grutter waard. Maar wie een wand die net onder reglementen voldier en daar moet een einde komen, had het aan de KNKB leidt. Het gaat weer beter op de Frieske huizenmerk. In oktober binnen in Friesland 358 huizen verkocht. En dat is dik 30% meer dan oktober vliegen hier. De huizenverkoop is daarmee in Friesland volle huddervruitgien als in de meeste andere provincies. Mensen die het keerpje van een huis uitgesteld hebben vanwege de crisis kunnen ook profiteren van de lege huizenprijs en de lege rente. Joen en vannacht is het bewolkt maar betieten wat ruim. Het wordt een gratis fjouwer. Morgen geregeld zinnen. De temperatuur komt op 8 graden en er stiert een matige noordestenwind.